Als je shorttrack zeze, dan denk je al gauw aan namen als de viervoudig Nederlands kampioen Niels Kerstholt of de regerend Europees kampioen Sjenky Knecht. Zij hebben het shorttrack in Nederland definitief op elkaar zetten. Maar in het skaat van deze toppers riet Itzhak de Laat. De 18-jarige Ljouwerter zit in Jong Oranje en wordt zien als groot talent voor de toekomst. Ik denk dat zijn hoogtepunt pas over 2-3 jaar komt als hij fysiek ontwikkeld is. Maar tactisch en technisch is het een begaafde schaatser en echt gewoon een typische shorttracker. Het grote publiek jette voor het eerst van zijn namen op het Nederlands kampioenschap in 2011. Onder start van de 3 kilometer, maar de grote jongens pakte de doel nog maar 16-jarige Itzhak de Laat verrassend een ronde vastsprong. Sjenky en Niels en Daan hadden allemaal het nakijken. Dat was een grote stunt, dat was geweldig. Ja, du was Nederlands kampioen op 3 kilometer. Ja, dat kunnen ze me nooit meer afnemen. Echt geweldig. De Laat hoopt het hem via dit NK te plaatsen voor het Europees kampioenschap uit 2 weken in Malmö. In dat geval moet hij in elk geval bij de beste 5 eindigen. Na de eerste dag staat de Laat op het 8e plak. Het gaat ook natuurlijk nog om de wereldbekerwedstrijden. Die wil ik ook heel graag rijden. En op een 8e plek sta ik daar dan nog niet heel goed voor, ben ik bang. Nee, want de beste 5 van dit NK, die gaan mooi naar Zweden toe. Ja. Dus er moet nog heel wat gebeuren, Itzhak. Ja, zeker. Vandaag de 1000 meter, dus ik moet het laten zien vandaag. Dit is de kwartfinale van de 1000 meter en de Laat riet hier op het 3e plak. Maar hier gaat hij in de fout. Hij jouwt Koen Hakkenberg even een lied stroken. En dat is onreglementair. Sjenky Knecht, hij wint. Hij gaat terug naar de finale. De Laat finisht wel als tweede, maar wordt even later nog disqualificeren door de jury. Itzhak de Laat baalt als een stekker. Het was alles of niks. Als ik derde lig ik er ook uit. Dus ja, wat ik zeg, alles of niks. En deze keer was het niks. Is het terug de beslissing van de jury? Ja, ik ben bang van wel. Daan Breusma, Vroot, krijgt voor de hele finale van de 1000 meter nog even oer zijn linkerknibbel. De shorttrekker uit Oordeborn had al volle lange lijst en op dit NK speelt zijn knibbel hem op een nijpatten. Dat is gewoon pijnlijk, zo. En dan dat weer hard ik gewoon van soepel rijden en zo. Dan kiest er heel een beetje terugin en dat is gewoon net goed eigenlijk. Dus. Toch slag het Breusma vol om de finale van de 1000 meter te bereiken. En dat wordt dan een prachtfinale met de trijenkanon Niels Kerstholt, Sjenky Knecht en Daan Breusma. Kerstholt had zowel de 400 als de 1500 meter op zijn namen zet. En als hij echt de 1000 meter wint, dan is Kerstholt Nederlands kampioen. En Kerstholt is op dit stuit in vorm. Hij gaat onder leiding met de rode cap. Daarachter Freek van der Wart en daarachter Sjenky Knecht. Maar het wiet het tenue. Maar het is echt Kerstholt, Jer. Er staat geen maat op de man. Hij wordt voor de 6e keer Nederlands kampioen in zijn carrière. En Sjenky Knecht eindigt op dit NK teleurstellend op het 3e plak. Maar daar is ook wel een reden voor, want Sjenky Knecht is net fit. Hij sukkelt al weekend met zijn zoens. Ik weet net wat er aan de hand is. Alle trainingen gaan eigenlijk goed, behalve het shorttrack schaatsen. Uiteindelijk, voor de meter zit maar. Eigenlijk de rest alles gaat eigenlijk prima. De krachttraining, de fietstraining en de lange baan, lange baantrainings die we doorgaan, die gaan ook prima. Alleen ligt het shorttrack. Het shorttrack lukt net, ja, dat is toch nog krijg wat om draait. Ja, wat gaat er dan net goed? Kist het on, Jan? Nou ja, ik ben gewoon even jouw 4 rondjes is het gebeurd. Dan is het gewoon de kracht eruit. En de zoenjes is dat het een krachtprobleem is, maar ja, de krachttraining ging hartstikke goed. En ik kan meer kilo's vertellen als ooit tevoren, dus ja, daar zal het net aan lussen. Dus ja, het is echt nog een raadsel. En dat klinkt toch zwaarwekkend, want hoe 2 weken is al het EK in Malmö. En Sjenky wil daar zijn titel verdedigen. Maar in deze vorm had hij niet in Zweden te zieken. In Europa heb je ongelooflijk veel concurrentie, zeker de laatste 2-3 jaar. Die titel gaat steeds waardevoller zijn. Dus hij zal ook in topvorm moeten zijn om zijn titel binnen te kunnen halen. En top is hij op dit moment niet, maar over 2 weken kan dat zo veranderen. Vorig jaar was hij met het NK ook niet top. En 2 weken later liep hij ook met goud weg. En dan nog even waarom naar Itzhak de Laat. Voor hem eindigt dit NK in mineur. Hij wordt joggende en daarmee valt het seizoen in stikken uiteen. Nou ja, ik had gehoopt dat ik er wel dichterbij zou zitten. En zeker als ik kijk naar de afgelopen jaren lukte het me wel en nu niet. En dat is wel even zuur. Helaas gaat er nog een streek terug tegen het EK in Malmö. Ja, dat is ook heel jammer. En door de wereldbekers. Dus het heeft wel flinke consequenties dit, voor de rest van het seizoen. Dus dat is echt balen, ja.